Danny, het is toch eindelijk zover. We kunnen nu meteen door naar allemaal door naar scholenkantoor. Ondanks ja, scrambled legs en dat soort dingen, wens ik je toch een hele gezellige en mooie 70ste verjaardag. Hey Danny! Oude zak! 70 jaar, gefeliciteerd man! Nog vele jaren erbij. En veel plezier. Happy birthday Danny. 70, voel je niks van. Mazzel. Hey Danny. 70. Het nieuwe 50. Ja, dat kan ik weten, want ik ben een tijdje lid van die club al. Weet je nog dat ik in de jaren 70... woonde ik een tijdje in Amsterdam en toen trokken we met elkaar op. En regelmatig zaten we in mijn Amerikaanse pimpcar. En dan reden we van de ene tent naar de andere. En dan luisterden we cassettebandjes. En daar stonden demo's op van mijn toenmalig komende solo LP. En daar waren we reet enthousiast over. En daar heb jij toen onmiddellijk je medewerking toe gezegd. En daar heb je ook fantastisch op gespeeld. Soms hoor ik het terug en denk ik, wauw, te gek man. En ik weet dat je nog steeds goed bent en dat we nog steeds bezig zijn. Ik zou zeggen, jongen, maak er een mooie dag van en keep going. Ja. Lieve Danny, van harte gefeliciteerd. 70 jaar, jongen. En dat allemaal zonder enige vorm van stimulerende middelen. Nou, een 20er zou ervoor tekenen. En zoals jij nog speelt en rondswingt op het podium. Nou, daar zou een 30er ook nog voor tekenen, hoor, jongeman. Blijf gezond. Kom snel weer op het podium. We missen je allemaal. En van harte gefeliciteerd met je 70ste. Ciao. Daniel, van harte. En nog vele jaren voor jou en Janine. Ik zeg cheers. Lieve Danny, van harte gefeliciteerd. 70 jaar is niet niks. We hebben een hele leuke verrassing voor je. Maar we wensen jou natuurlijk een fantastische dag in deze gekke tijd. Want we hadden natuurlijk gewoon op allerlei podia moeten staan. Die tijd komt wel weer, maar voorlopig is dat nog even weg. We hebben samen met heel veel muzikale vrienden een ongelooflijk leuke verrassing voor je. Maak er iets moois van vandaag en zie je snel. Liefs. Hey Dan, happy birthday. Nog vele gezonde jaren. Hallo Danny. Gefeliciteerd met je verjaardag. En nog heel veel fijne jaren toegewenst. Je zal zeker een fijne dag hebben. Dat zal gaat zeker lukken. En ik zie je binnenkort. Als we weer gaan spelen natuurlijk. Oké, tot later. Dag dag. Hey Dan. Van harte, jongen. 70 is een mooie leeftijd. Aan de slag blijven, dan worden we oud. Hoi, hoi. Danny, jonge god, lieve vriend. Hey, toen ik voor het eerst als klein jochie Saturday Night hoorde, wist ik niet wat er met me gebeurde. En wie had ooit gedacht dat we 35 jaar later samen met elkaar op één podium zouden staan. Ik hoop dat we dat snel weer gaan doen vanuit deze rottige periode. Maak er het beste van. En een fijne 50ste verjaardag. Danny, hyper de piep. Ha! Hey, lieve Danny. Happy birthday to you. Hey Danny, jongen. Eén ding is zeker. Gefeliciteerd. En je weet, in Duitsland zeggen ze, mit 70 fängt das Leben erst an. En dat is ook zo, want ik zou zeggen, nog zo'n stukje, nog zo'n rukje en rock'n'roll houdt je jong, man. Keep on rocking. Hey, Danny, Rien Lademacher, hoe is het, jongen? Ik hoor dat jij jarig bent en dat jij de respectabele leeftijd bereikt heb van 70 jaar. Nou, hartstikke goed. Ik maak er een fijne dag van. Heel erg gefeliciteerd. Ook namens mijn collega's van Kano Café, je weet wel. En nog heel veel jaren in voorspoed, geluk en fijne rock'n'roll. Oké, jongen, fijne dag. Lieve Danny, helaas geen feestje bij je thuis dit jaar. Dan doen we het op deze manier. Een hele dikke verjaardagszoen. En binnenkort kom ik die overheerlijke lamsoep bij je eten. En dan hebben we een lekkere scorpino bij. Nog een fijne dag. Dikke kus. Hey Danny, gefeliciteerd met je verjaardag, jongen, op deze dag. 70 jaar. Jammer dat we het niet allemaal samen kunnen vieren op een
mooie avond. Maar ja, het is niet anders. Ik hoop dat we snel weer mogen spelen met z'n allen. En dat we, ja, dat we weer wat mogen doen. Hè. Dat is natuurlijk het belangrijkste. En ik hoop dat jij, ja, dat we nog heel vaak op reis mogen. En dat we veel leuke dingen mogen doen. Nou ja, succes. Maak er een leuke dag van. En groet aan Janine. Hoi, hoi, hoi. Hallo, Danny. Heel lang geleden. Ik denk 40 jaar geleden, denk ik, hebben we elkaar eens ontmoet in een café in Hasselt. Dat heette Café de Mok. En jij samen met nog iemand, een Frans, jullie spraken Frans tegen elkaar toen, waren aan het busken in Hasselt eigenlijk. En je, als ik me niet vergis, speelde je toen op een nylonsnarige gitaar. Ik was erg onder de indruk en we hebben toen eigenlijk een heel mooi gesprek kunnen hebben. En ik wens u uit het diepste van mijn hart een hele fijne verjaardag, 70 jaar. En met alles wat jij bereikt hebt, ongelooflijk fantastisch. Proficiat. Dit is een bericht voor de geweldige Danny Lademacher, een van de beste gitaristen van de wereld. Lieve Danny, je wordt 70. Ik vind dat heel confronterend. Ik ben zelf 60 geworden, ik vond dat ook al confronterend. Maar goed, jij bent een rock'n'roll survivor. En dat zal je altijd zijn. Normaal zouden we elkaar in deze periode gezien hebben in de Lotto Arena, waar wij een schandalig lange reeks Lotto concerten, Arena concerten aan het doen zijn. Maar daar kwam corona tussen. Maar dat maken we gauw goed, na de crisis. Het gaat je goed. Je hebt al alles overleefd. Dus dat 70 worden ook.